Minister Saskia Walden van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie gaat na hoe het directoraat Handel de toegang tot de regionale en internationale markt kan vergemakkelijken. In het verlengde daarvan wordt ook gekeken naar het verbeteren van het ondernemersklimaat. Walden noemt nog meer voornemens voor 2022. We willen dat de productiviteit van ondernemers omhoog gaat. We hebben de kwestie, de opportunities van local content. We willen dat optimaal zoveel mogelijk Surinaamse leveranciers kunnen leveren. Ook aan de bedrijven in de oil and gas sector. We willen zoveel mogelijk importsubstitutie. We willen verhoogde exporten. Daar zijn er bepaalde randvoorwaarden voor vanuit het ministerie. Kijken we vooral wat ease of doing business betreft. Het vergemakkelijken van de het verkrijgen van vergunningen binnen natuurlijk de wet. We willen goede wet en regelgeving waarbij de investeerder goed beschermd is, maar ook de consumenten, klanten goed beschermd zijn. We willen innovatie. We willen dat systemen efficiënter gaan werken. Een ander belangrijk voornemen is het automatiseren van het vergunningenproces. Verder liggen er bij de Nationale Assemblée wetten die te maken hebben met consumenten, kleine en middelgrote ondernemingen en het beschermen van investeerders.